Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Goedendag kijkers en luisteraars van Kulturu TV. Ja, u ziet het al in beeld, geen onbekende in onze samenleving, de heer Miranda. De afgelopen tijd zijn er een aantal ontwikkelingen geweest. Mensen hebben bepaalde dingen gezegd. En we gaan natuurlijk met hem praten over de actualiteiten in Suriname. Goedendag meneer Miranda, welkom wederom bij Kulturu TV. En we gaan het hebben over het een en ander. Hoe was uw week? Hoe was uw week of uw dag? Ja, alles prima met mij. Het is inderdaad een tijdje geleden dat ik jou niet heb gezien, niet heb gesproken. Ik denk zeker wel langer dan 3 maanden, Ja, 4 maanden geleden zo. Met mij gaat het prima, uitstekend. Alles gaat echt heel goed met mij. Mijn dag is tot nu toe echt heel leuk, geweldig. Het is wel een beetje warm nu. Oktobermaand is de warmste maand van het jaar. Van onze zomertijden, zeg maar, in Suriname. Dus, maar verder gaat alles prima. Alles gaat lekker, ja. En hoe was uw afgelopen week? Was u druk? Met welke dingen houdt u zichzelf bezig nu? Ja, afgelopen week was hartstikke leuk. Ook druk. Ik ben bezig met een aantal eigen dingen. Sommige dingen die vallen wel onder de privacy-wetgeving. Maar ik heb het wel druk genoeg met heel veel. En mijn dag, die breng ik heel goed door, heel gezellig. Soms met anderen, soms alleen, soms met een schatje. Maar alles gaat uitstekend, ja. Goed, mooi. Nee, ik heb de kijkers al gezegd, we gaan natuurlijk praten over actuele zaken die nu spelen. Ja. En ik ga maar meteen met de deur in huis vallen. Bent u al uitbetaald door de VHP? Oh nou, mooi dat u dat vraagt, de VHP. Zoals je weet ben ik altijd rechtstreeks en zonder bochten en zo. Ik vind dat Chan Santokhi een grote bedrieger is. Hij heeft mij bedrogen. Ik heb jaren voor de VHP geparticipeerd, gewerkt voor de VHP en ook Chan Santokhi constant verdedigd. Iedereen weet het. Mijn contracten heeft hij nooit in orde gemaakt. Ik heb vandaag toevallig een artikel gelezen dat Santokhi aan bepaalde kerkdiensten, ik zal geen namen noemen, maar bepaalde kerkdiensten, bepaalde gelden zou hebben betaald en zo. En dat hij dan bepaalde andere groepen zou hebben uitgesloten. En dat heeft meneer Abdul van NDP naar voren gebracht. Ik heb het vandaag gelezen. En ik geloof meneer Abdul, omdat ik heb het zelf ook meegemaakt met Chan. Hij heeft mij ook uitgesloten. Chan heeft een heleboel mensen die later bij de VHP kwamen, die een beetje echt achter hem aanliepen. Dus een beetje van die Andomannen, Andodames en zo. En ook familieleden van hem heeft hij allemaal contracten gegeven. Maar ik ben niet zo'n type. Ja, ik deed gewoon mijn werk. Ik moest iedereen verdedigen en dat deed ik dagelijks. Maar om andere familiaire activiteiten te ontplooien samen in groepjes en zo, ik ben daar niet van gediend. Dus ik deed er niet aan mee aan zulke dingen. Misschien daarom heeft hij ook niets voor mij geregeld, maar dan ook helemaal niets. Mijn contract heeft hij echt nooit in orde gemaakt. Terwijl al die tijd sprak ik over Amoni, Biggie, Paisa, Hai, Aurat, Hai, etc. Want ik zag dat als een spaargeld. Dus ik heb zelf een klein beetje geld, niet zoveel, maar daarmee red ik mezelf. Dus ik had geen haast met dat geld. Ik zag het als een spaargeld. Ik dacht van, als ik het in één keer krijg, dan is het wel een mooi geld. Misschien kan ik wel even naar New York vliegen of naar Miami. En dan spaar ik dat geld. Maar uiteindelijk, toen de verkiezingen naderden, toen begon ik me wel een beetje zorgen te maken. Van, hoe zit het daarmee? Hoe zit het met mijn zaak, et cetera? Want toen had ik nog steeds niet zwart op wit gekregen. En daarom reageert ook niemand van de VHP. Want ik ben niet aan het liegen. Ze hebben nooit uitbetaald. Ze hebben het contract nooit in orde gemaakt. Maar u bent wel in contact met mensen van de VHP. Want u vraagt nog wel, of was dat, want u heeft het op uw Facebook gezet, toch? Ja.
Oké, en is het van recent of zijn dat oude berichten? Nou, ik herhaal bepaalde berichten wekelijks en soms dagelijks. Maar het probleem nu met de VAP is dat niemand reageert meer. En ook bepaalde vaste contacten, et cetera, die reageren ook niet meer. Dus en daarom zeg ik ook, ze zijn bedriegers. Chan Santokhi is een grote bedrieger. Want hij heeft mij ook bedrogen. En de mensen die later bij de VAP kwamen, die heeft hij allemaal contracten gegeven. En die staan op de loonrol. Sommigen van hen die wonen in Nederland en krijgen nog steeds geld gestort. Hij heeft een aantal mensen op de loonrol gezet op het kabinet van de president. En die worden nu nog steeds doorbetaald door mevrouw Simons. Bij niet meer aan de mijnstukken heeft hij nooit in orde gemaakt. En ze hebben ook nooit een kopercent gestort. Zo, dus eigenlijk zegt u nu van, die mensen werken niet meer voor het kabinet van de president, maar ze krijgen nog wel uitbetaald. Ja, kijk, het werkt zo dat als je aan het werk bent, bijvoorbeeld je werkt voor de vorige regering, Chan die zet jou dan, die programmeert jou dan in, dus administratieve zaken worden dan geregeld door de vorige regering. En dan ben je dus zeg maar, nou ja, formeel ben je dan geprogrammeerd voor zeg maar je loon en zo. En dan word je door financiën betaald. En als Chan vertrekt, dan gaat dat automatisch door. Tenzij mevrouw Simon zegt van nou ja, ik ben niet eens met dit of ik ben niet eens met dat, et cetera. Dan kan het gestopt worden. Maar over het algemeen loopt dat gewoon door. Juist. En dat hadden ze ook bij mij moeten doen, maar Chan Santokhi heeft dat niet gedaan. Nee, u heeft geen contract en u bent niet uitbetaald, dus het kan ook niet doorlopen, de betaling. Ja, juist, precies. Ja, Juist, precies. Dus zo heeft hij mij belazerd. Zo heeft Chan Santokhi mij belazerd. Hij heeft het contract nooit meer in orde gemaakt. En op het laatste moment stuurde hij Eduard van Leeuwen, dat was zijn rechterhand. Dat is een bakker, ik weet niet of je hem kent. Nee. Dat is een bakker, maar je kent hem wel van Baar Zuid, Amsterdam. Nee, ik ken hem niet. Eduard van Leeuwen is van Baar Zuid. Iedereen kent Baar Zuid in Amsterdam. Ja, Baar Zuid ken ik wel. Maar ja, Baar Zuid. Ik zal je een geschiedenis vertellen over Baar. Ik kom ook uit Nederland, Amsterdam, et cetera, et cetera. Ja. Baar Zuid, die kreeg heel veel problemen na de coronavirus. Dus na de coronavirus kreeg Baar Zuid heel veel problemen. En Eduard moest toen zijn bar sluiten. En hij ging een tijdje dicht, want hij had geen, je weet wel, niet alleen Eduard, maar heel veel andere zaken. Die hadden geen klanten meer. En dus hij zat met zijn handen in zijn haren. En toen werd hij naar Suriname gehaald door Chan. Want hij is ook een aangetrouwd familie. Oh. Die man heeft ook een Hindustaanse vrouw. Die Eduard van Leeuwen. Dus hij is toen naar Suriname gehaald. En hij kreeg meteen een contract van duizenden euro's per maand. En toen heeft Chan hem gecontracteerd. En hij wordt nu nog steeds doorbetaald door het kabinet van de president. En het is net als bijvoorbeeld ook anderen die toen ook een contract, dus werkcontracten hadden gekregen. Een werkcontract kun je niet zomaar onderbreken of stopzetten. Of soms, ja, nou moet je zeggen, nou ja, dan gaan we maar naar de rechter en dan gaan we daar maar uitvechten. En dan krijgen wij je schadevergoeding. We gaan kijken op hoeveel je recht hebt, et cetera, et cetera. Maar je kunt dat niet gemakkelijk stoppen. Juist. Al komt er een andere regering. Dus zo werkt dat. En vandaar dat mijn zaak ook, nou ja, niets wordt betaald, nooit iets gestort, nooit privileges gehad, nooit een liter benzine gehad, nooit iets. Kijk, mijn auto heb ik zelf, die auto, die grote wagen, heb ik zelf gekocht. Met mijn geld heb ik het gekocht. Juist. Chan hij had meer dan 30 auto's. Dienstauto in zijn bezit. Hij moest alles inleveren. Aanvankelijk zei hij, ja, allemaal zijn auto's en hij heeft ze allemaal wel nodig. Maar uiteindelijk heeft hij toch wel 20. Hoeveel heeft hij? Nou, 20 zoveel ingeleverd. En toen vroeg hij daarna nog van aan het kabinet, dus het is hier aan de overkant daar. Vroeg hij nog van, mag ik nog 5 houden? Toen hadden ze hem al 3 gegeven. Want je weet, alles wat
via de overheid gaat, blijft niet in het geheim. Als die mannen jou een iPhone geven of als ze jou een fiets geven, dan wordt dat bekendgemaakt, dat wordt geregistreerd. En daarom, ook bepaalde mensen die een fiets krijgen en zo, of een Toyota Wish of wat dan ook. Mensen die een autootje krijgen van een politieke partij, die mogen ook niet vrijuit praten. Maar als je gaat praten, dan nemen ze het terug. Oké. Er zijn partijen die dat doen. ABOP bijvoorbeeld. Die neemt, je weet het, misschien heb je het ook wel eens ooit gehoord. En ze nemen het gewoon terug. VHP doet dat ook. Als VHP jou iets heeft gegeven, dan word je gechanteerd daarmee. Je mag niet vrij uitpraten, anders hoor je van dat het wordt ingetrokken en zo. Ik heb laatst nog een telefoontje van een vriend gehad. Dat ging dan over meneer Snijpa. Meneer Snijpa zou een stukje perceel gekregen hebben ergens in het bos. Midden in het bos. Echt. Midden in het bos? Ja, echt midden in het bos. Dus dan moet je echt kilometers lopen voordat je daar komt. En dan moet je nog zoeken waar jouw stukje grond is. Hè? En geen weg. Hè? Dus helemaal nada. En hij vond dat wel bezwaarlijk. En hij heeft toen een videootje over gemaakt. En hij heeft zijn misgenoegen over geuit en zo. Nou ja, als je het filmpje ziet, dan is het inderdaad wel. Ik denk dat wanneer wij niet meer in leven zijn, dan komt er misschien ontwikkeling daar. En eigenlijk, bij hem gaat het erom dat hij dan eigenlijk, hij zocht iets om meteen iets te kunnen doen. Hij is nooit een carwash of iets anders. Dus een kleine business kan doen, zeg maar. Maar oké, wacht even. Maar zou u zeg maar juridische stappen ondernemen tegen meneer Santokhi? Oké, ja, ik dwaalde even af, inderdaad. Oké, maar laat me het even afmaken wat ik vertelde. Ja, dus wat meneer Snijpa betreft, is dat ik dan later gehoord heb dat ja, hij moet blij zijn. Want er zijn mensen die niets gekregen hebben. Zoals bij Nimirala bijvoorbeeld, ik heb niets gekregen. Dus ze zeiden van ja, hij moet wel blij zijn dat hij toch een stukje heeft gekregen midden in het bos. Nou ja, ben ik het wel mee eens, want ik heb helemaal nada. Als ik een stukje midden in het bos gekregen zou hebben, dan zou ik ook wel blij worden daarmee. Dus nou ja, zo is dat dus gegaan. En over de heer Chandrika Persat Santokhi. Heel veel mensen zeggen dat ik juridische stappen moet ondernemen tegen hem. Tegen de VHP. En een paar narcisten van de VHP, als Idris Nijpaal, zijn dus de VHP-toppers, die maken opmerkingen zoals ja, maar je kan toch niet bewijzen dat je werkelijk al die dingen gedaan hebt. Ik denk van, deze man, je bent gek. Ik kan niet bewijzen. De hele wereld weet het. Er zijn zoveel bewijzen, zoveel videobewijzen, zoveel aanwijzingen. Hoe kun je dan zeggen, ik kan nooit bewijzen dat ik geparticipeerd heb. Een rechter werkt ook met aanwijzingen. Als je een zaak middels aanwijzingen aannemelijk kunt maken, dan is dat ook voldoende voor een rechter. Een rechter vindt dat ook aannemelijk om een zaak. En met andere ondersteunende technische bewijzen, zoals appberichten. Appberichten zijn ook bewijzen. Als je een moord hebt gepleegd en de politie die gaan onderzoeken en ze zien dat je contact hebt met het slachtoffer, dat jullie met elkaar gingen appen, et cetera. En dat je haar hebt opgehaald en zo en daarna niet meer teruggebracht, dan hang je echt. Want dat zijn toch wel technische bewijzen van, ja, maar jullie hadden toch wel contact. Klopt. Hoe kan het dan dat je haar niet meer terug hebt gebracht? En vertel ons, waar heb je haar, wat is er gebeurd? Snap je, zo werken de wetten. Klopt. Dus als Idris Nijpaal zegt, er zijn geen bewijzen, je hebt geen bewijzen, dan vind ik, ja, maar zo reageert een narcist. Een narcist probeert altijd te ontkennen, niet toe te geven. Dat is het probleem van de meeste VHP'ers. Ja, dat klopt. Ja, en over juridisch, nou inderdaad, het is, veel mensen zeggen, ga naar de rechtbank, breng hun naar de rechtbank. En nou, ik kan dat doen, maar ik wacht nog even, ik hoop dat Chan Santokhi met een schikking komt. Als hij met een schikking komt,
dan sluiten wij het hoofdstuk. Want ik snap niet dat zo'n grote man zo belachelijk is en dat hij zich zo belachelijk kan laten maken. De voorzitter van een grote partij. Iemand komt met bewijzen, iemand komt met aanwijzingen. Betaal me nou, wanneer ga je me betalen? En hij reageert maar niet. Dus deze man, Chan Santokhi is echt een narcist. Hij is een ongevoelig narcist. Maar daar bent u nu achter gekomen? Of had u het idee al toen u zich aansloot bij de VHP? Van wat voor soort type persoon het was? Zag u dat ergens in het midden van uw loopbaan bij de VHP? Nou kijk, het gedrag van iemand, of dat gedrag van Chan, kon me aanvankelijk niet zoveel schelen eigenlijk. Want ik let niet op hoe iemand anders in de partij functioneert. Want dat kan me niet schelen. Ik heb mijn werk om te doen en ik weet wat ik moet doen. Ook als ik niet met jou kan opschieten, dat kan me niet schelen. Want dan ga ik gewoon niet met jou bemoeien. Dus ook al zou ik vermoeden dat jij een narcist bent en ik ben in de partij. Nou, blijf maar lekker een narcist. Ik ga niet met jou bemoeien. Ja. Begrijp je? Ja. En dat is de reden ook waarom ik ook niet met iedereen ging mixen. Maar ik deed wel mijn werk gewoon. Yeah. Snap je? Dus ik hoorde ook verhalen van, hey Benny, pas op Benny, die man ga je belasteren. Miranda, hou op. Miranda, waarom nou? Miranda, waarom heb je nou gekozen voor die man? Miranda, die man is niet te vertrouwen. Iedereen zei dat tegen mij. Maar ik dacht van, nou kijk, ik heb goede afspraken met die mannen. Ik ga gewoon mijn dingen doen. En verder, die andere dingen gaan me niet schelen. Dus daar ging ik van uit. Yeah. Totdat ik het zelf meemaakte dat hij inderdaad een grappenmaker is. En inderdaad iedereen bedriegt. Yeah. Want ook aangaande de leerkrachten en verpleegkundigen ben ik de enige die opkwam voor hen. Ik zei toen van, hallo mensen, jullie moeten bijvoorbeeld salarisverhoging. Ik zei nee, jullie moeten de salarissen niet verhogen. Want de verpleegkundigen komen niet uit. De leerkrachten die komen niet uit. De ambtenaren komen niet uit. 6.000 tot 12.000. Niemand komt daarmee uit. Maar ze luisterden niet. De salarissen van de drie machten, dus van DNA-lid en ministers en VP, president, DNA-lid 130.000, minister 200.000. VP 250.000, president 300.000. En de leerkrachten, verpleegkundigen en de rest blijven gewoon tussen 12.000 en 6.000. Dus deze mensen zijn allemaal keiharde narcisten. Die scheid hebben eigenlijk aan het volk. Yes, dus eigenlijk wat u nu zegt, u stond niet echt achter de ideologie van de partij, maar u deed gewoon uw werk. Nee. Het is, kijk, een ideologie van de partij. Dat is... Eigenlijk is dat niet steenvast eigenlijk wat dat betreft. Een ideologie van een partij kunnen we altijd wijzigen. En ideologie van een partij kan ook altijd genegeerd worden. Dus als men zegt van, nou ja, wij hebben een partij en wij zijn zo. Nou, je ziet dat de meeste politieke partijen ook soms afwijken van hun ideologie. Dus als VHP van plannen had de salarissen te verhogen, dan heeft dat in feite niets te maken met de ideologie van de partij. Want onze erevoorzitter, meneer Lachman, die stond ook niet achter zoiets. Dus dat gedrag van Chan. En onze ex-VP ook, Ramdin Sarju. Die man is de ex, hij was ooit toen onder NPS, het Front, etc. VP, in combinatie met andere partijen, is hij toen VP geworden. Die man was helemaal geen narcist. Ramdin Sarju, gisteren volgens mij is hij 90 jaar geworden. Dus die was een hele goede man. En Lachman, medeoprichter ook van de VHP, die man die was ook altijd een hele goede man en vriendelijk. En hij was helemaal geen narcist. En hij waarschuwde eigenlijk ook altijd voor mensen oppassen en niet verder gaan dan vice-presidentschap. Dat zei Lachman altijd. Wellicht, misschien wist hij dat het niet goed zou gaan. En misschien daarom zei hij dat ik heb een aantal boeken gelezen, verhalen gelezen over hem. Hij vond dat VHP moest niet verder gaan dan vice-presidentschap. Dat zei Lachman altijd. En Lachman, zijn samenwerkingsverband met NPS was heel anders. Want
toen wij nog niet, nou ja, in leven waren. Nou, wij hebben heel veel gelezen over Lachman en NPS, et cetera. Dat zij dus overal in het binnenland, in de Kotika-gebieden en Stoelmanseiland, Godolo, boven Suriname, Samakaleo, et cetera. Overal was het perfect. En dat kwam door Lachman. Dus zeg maar door masterplannen van Lachman en de NPS. Ja, misschien voor die tijdgeest was het perfect. Maar als we vandaag aan de dag kijken naar die gebieden, is er helemaal geen ontwikkeling. Ja, nou, daar zeg ik, ik heb het over toen. Ja, toen ja. Ja, ik heb het over toen. En misschien toen jij, nou ja, zeg maar toen je moeder, toen je moeder actief was, de tijd van je oma, zeg maar. Toen Suriname, oké, heel veel dingen gingen ook mis hoor. Maar onze geld was veel hoger dan NF. Snap je, met 1 gulden, Surinaamse gulden, kon je naar de winkel gaan en brood met kaas en sof. En dan kreeg je ook klein geld terug. Snap je, zo, dat was de realiteit. Klopt. En alles is verpest. En dat heeft dus, het land werd, we kregen toen heel veel steun van Nederland. Onze ontwikkelingshulp. En waarom heeft Nederland nou de kraan dichtgedraaid? Omdat Nederland zag dat onze leiders niet allemaal te vertrouwen zijn. Ze krijgen ontwikkelingsgeld en ze gaan er andere dingen mee doen. Kijk, een voorbeeld als onze excellentie, lieve mooie mevrouw Simons. Zij is nu ook niet te vertrouwen. Deze mevrouw, die riep zoveel dingen in het begin over, nou ja, hoe het allemaal wel niet moet. En ze is allemaal hoe het volgens haar allemaal beter zou kunnen. En een aantal NDP'ers die zeiden dat ook allemaal. En in het begin was ik ook... Maar kunt u iets omnoemen? Kunt u iets concreet zeggen? Want in principe heb ik er niet heel veel horen beloven. En heeft ze niet heel veel gezegd dat ze zou doen. Ze heeft wel gezegd wat ze als eerste wilde aanpakken. Nou kijk, ik ben... zoals je weet ben ik een ex-spreker van de VAP. Een ex-woordvoerder, een van de woordvoerders van de VAP. Ik ken het systeem van A tot Z. Ik kan je alles vertellen over de politiek. Mevrouw Simons, NDP-campagne hield in dat zij nepotistische gedragingen zouden verbannen. Dus ze zeiden allemaal dat ze tegen nepotisme zijn. En dat ze dat allemaal niet goed vinden. Dat zeiden ze allemaal. Ik heb alles in mijn laptop. Cheng was tegen nepotisme. Ading was tegen nepotisme. De fractievoorzitter van de NDP, Parmissa, was tegen nepotisme. Mevrouw Assaidi van NDP was tegen nepotisme. Jones, hij was de grootste eigenlijk springhaan wat dat betreft over nepotisme. Hij had altijd gezegd, iedereen van de NDP zeide, ja, wij zijn er niet mee eens, want afvolk odede. Wij vinden het niet goed, want afvolk odede. Laten wij ook aan het volk denken. Een ander voorbeeld, toen Chan van plan was de brug te bouwen naar Guyana, toen zei mevrouw Simons en de overige NDP'ers, die zeiden allemaal, nee, wij zijn er niet mee eens. Het project moet stoppen, moet niet doorgaan, wij vinden het niet goed. En trouwens, na de verkiezingen van 2020 was Akimboto en mevrouw Simons, die gingen toen wegrennen, waren weggerend, die twee. Mevrouw Simons en Akimboto, die deden niet meer mee met de politiek. Akimboto, die was toen zijn laatste functie bij Grasalco. Grasalco, nou ja, het was daar bijna de lucht in gegaan. Puinhoop werd het daar. En mevrouw Simons, die was DNA-voorzitter en DNA-lid. En toen NDP verloor, toen zijn ze weggerend.
Nee, maar ik bedoel, oké, je zegt wel wat, of het een puinhoop was. Ik ben nog niet klaar. Ik ben niet zo zeker hoor, want er waren wel hele goede dingen gebeurd. Ik ben nog niet klaar. Want het lijkt net alsof ik misschien zit te verdedigen, maar dat is het niet. Er waren wel goede dingen gebeurd. Kijk, wat mevrouw Simons betreft, dat weet ik niet waarom ze zichzelf toen de tijd terug had getrokken. Maar nu het toch daarover heeft. Heeft u gesolliciteerd bij het kabinet? Nou kijk, maar ik ga zo daarop reageren. Maar eigenlijk dat is niet belangrijk, want dat is eigenlijk onzin. Maar ik ga zo daarop reageren. Okay. Maar over wat ik zei, over dat ze tegen nepotisme zijn. Ja, en de brug naar Guyana. De brug naar Guyana mocht niet. En de salarisverhogingen mocht niet. En dubbele functies mocht niet, et cetera, et cetera. Maar nu doet NDP precies hetzelfde. Want Akimboto, die is, tot de baas van het kabinet van de president benoemd. Dus chief stafbaas daar, de chief daar, president van het kabinet van president Simons, grootste baas daar. En toen zeiden ze, wij gaan nu niet meer meewerken aan dubbele functies. Recent heeft mevrouw Simons Akimboto benoemd tot RVC-lid van Staatsolie. En dat is in strijd met wat ze eerder zei. Ja. Dus ik zeg geen dingen zomaar. Is het wel een functie of is het Nou, maar dat maakt niets uit. Dat maakt niets uit. Het gaat erom dat als wij afspraken maken, dat, kijk, ze schrijven er verhalen, dat het geen functie is, dat het er zitten geen bezoldiging eraan verbonden, etc. Bullshit allemaal. Dat is bullshit. Ik heb in het systeem gezeten. Ik heb meegedraaid in het systeem. Dat zeggen ze, maar in werkelijkheid gebeurt iets anders. Wat zei mevrouw Simons over 130.000 salarissen? Nou ja, het is wel een beetje te veel inderdaad, maar ik wil een beetje van mijn salaris inleveren. Wat is dat voor flauwekul? Een beetje van haar salaris. Dus zij ziet ook dat het te veel is. Anders zou ze dat niet zeggen. Dat zij een beetje van haar salaris wil inleveren. Misschien is in de gelegenheid toch om toch wat te doneren voor een goed doel. Nou, maar daar heeft het niet mee te maken. Kijk, u moet wel neutraal blijven. Ik ben neutraal, want kijk, ik heb het niet over mezelf. Ik heb ook met de heer Sunder gesproken. En die zegt ook van 130.000 is eigenlijk nog net genoeg. En in principe zegt hij, voor het werk dat ze doen, zou 130.000 is het genoeg. Want ze doen belangrijk werk. Alleen moeten ze hun werkzaamheden wel uitvoeren. Ik zeg niet dat ik het eens ben of niet eens ben. Alleen ben ik niet ben ik een neutraal persoon. Ik neem verschillende meningen en ik leg ze aan mensen voor. Dus, ja, kijk, ik ben het daar niet mee eens met jou. Omdat als we kijken naar de verpleegkundigen en de leerkrachten en de ambtenaren, die werken ook hard. Waarom denk je dat de meeste ambtenaren weg zijn gegaan vanuit Suriname? Ja. De meeste verpleegkundigen en leerkrachten, waarom zijn ze weggegaan? Omdat ze elders wat anders beters kunnen krijgen. Nee, omdat ze als honden werden behandeld. Omdat maar dat is wel de afgelopen 5 jaar is dat echt gebeurd. Ja, is dat allemaal erger geworden? Ja, precies. En daarom zijn ze weggerend. Ja. En waarom denk je dat ze nu zeggen, ja, wij gaan nu op zoek naar bejaarde leerkrachten en bejaarde verpleegkundigen? Omdat de meeste, die zijn allemaal weggerend. Die zijn naar België, naar Nederland, ook wegens omdat hun bezoldiging niet voldoende is. En wij stemmen op mensen, wij zetten mensen daar in DNA, die alleen aan zichzelf denken. Dat is gewoon een feit. Want waarom is het alleen meneer Atompai die zegt dat de salarissen te hoog zijn, dat ze iets moeten doen. En de rest van de NDP die toen niet mee eens waren, waarom zijn ze nu plotseling wel mee eens? Meneer Cheng, Parmisser, mevrouw Assaidi. Nee, die is er nog steeds niet mee eens. Ja, oké, meneer Jones en meneer Bova, hun allemaal waren tegen. Waarom zijn ze niet allemaal wel? Waarom zeggen die allemaal wel? Oh ja, we hebben dat wel nodig. We hebben de salaris wel nodig. Dat zijn twee verschillende verhalen. En dat kan gewoon niet, want het volk, tenminste, ik weet niet hoor, maar ik kijk naar het volk. En als ik het belang van het volk voorop stel en kijk naar hoe het volk leeft en het volk
die zit nog steeds in hetzelfde pakket aangaande prijzenverhogingen. De situaties van het volk is niet veranderd aangaande prijzenverhogingen in de winkels. En zij moeten ook nog steeds, want de DNA-leden en Chan, het is trouwens Chan die de salarissen heeft verhoogd, niet de NDP. Nee, klopt. Het is Chan, Jordan van Abob en Assis. Yes. Die hebben de salarissen verhoogd. Maar waarom zijn ze niet begonnen bij de ambtenaren? Wacht even, maar ik heb ook bewijs. Ik heb toen ook gezegd van ik ben het niet mee eens. Ik vind het niet goed, maar iedereen vond van ja... nee, maar u zegt ook net, u kent het systeem en zo. Dus waarom zijn ze dus dan niet begonnen om de ambtenarenwet... De politie, de leerkrachten, de verpleegsters. Waarom juist, zijn precies. ze niet daar begonnen? Maar dat bedoel ik nou juist. En daarom snap ik deze... maar u was die tijd, zat u midden erin. Ja, maar wat was de beweegredenen voor hun om bij de top te beginnen in plaats van bij de ambtenaren die het zo moeilijk Nou, juist hadden? precies. En dat vind ik ook juist zo vervelend. En dat begrijp ik ook niet helemaal. En ik zie dat nu gewoon als een vorm van hebzuchtigheid. Gierigheid, greedy, hebzucht. Dus zeg maar een groep, een elitegroep willen creëren en dan de rest van de bevolking laten stikken. Zo zie ik dat gewoon. Want kijk wat je zegt, bijvoorbeeld de ambtenaren, de verpleegkundigen. Sommigen draaien 2 ploegendienst, 3 ploegendienst, komen niet uit, et cetera. Dus de verpleegkundigen en de leerkrachten en de ambtenaren, dus de gewone ambtenaren en zo, die mannen die komen niet uit. Dus waarom inderdaad zijn ze niet met hen begonnen van nou, we geven hun een paar duizenden. Laten we zeggen bijvoorbeeld, stel dat ze met de verpleegkundigen zouden zijn begonnen, bijvoorbeeld verpleegkundigen 10.000 salarisverhoging. Leerkrachten 10.000 salarisverhoging, ambtenaren 10.000 salarisverhogingen, het volk een minimumuurloon van bijvoorbeeld, ik noem maar wat hoor, 500 SAD bijvoorbeeld. Snap je? Dan is het evenredig. Want als wij zeggen dat wij alles evenredig willen hebben, dan moeten we toch aan iedereen denken en niet alleen aan 3 groepen. Klopt. Snap je dat? Want dan wij gaan alleen aan 3 groepen denken. En wij gaan drie groepen salarissen gaan wij verhogen. En de rest laten wij gewoon achter in de rommel. Want het IMF-programma is ook nog niet afgelopen. Dus het IMF-bezuinigingsprogramma gaat nog steeds door. Dus er komen meer verhogingen. Dus daarom kost de benzine nu ook iets van bijna 47 SAD per liter. En de salarissen van de overige mensen die niet zijn verhoogd, die zitten nog steeds met dezelfde salarissen en moeten nog steeds dezelfde bedragen betalen voor de winkelprijzen. Snap je dat? Dat snap ik. Maar u snapt ook dat deze regering ook pas 3 maanden zit. Ja, maar dat maakt niks uit. Als wij 2 weken aanzitten, en wij zeggen van kijk, wij gaan RVI terugdraaien binnen een week. RVI, dat is de royalty. Dus zeg maar, en de royalty goal toen, volgens mij iets van ongeveer 80.000 mensen. 70 tot 80.000 mensen, als ik het uit het hoofd mag zeggen. De royalty, dus RVI, werd dus teruggedraaid. En de RVI, eigenlijk, het is een masterplan van dat er tussen 750 tot 1000 US dollar zou uitgekeerd worden aan rechtmatigen en zo. Maar eigenlijk is dat ook, de bedoeling daarvan is ook niet fysiek. Het is een soort beleggingsstrategie was dat eigenlijk. Want zo snel zou je ook niet toegang krijgen tot jouw cash. Snap je? Maar het is een ingewikkeld story is dat. Ja, en toen zeiden ze nog van, ja, ik verdedigde alles door. Ik ken al die dingen. En toen, kijk, dus binnen 1 week stopten ze draaiden ze RVI terug. En daarnaast, binnen 1 week, draaiden ze Monicarta ook terug. Direct. Monicarta gold ook iets van 25 tot 30.000 gerechtigden. Maar Monicarta, er werden toen heel veel geld vrijgemaakt voor de rechtmatige mensen, et cetera. Maar
de bedragen kwamen nooit aan bij de rechtmatige personen. Dus ja, wat ermee gebeurde weet ik ook niet. Nee. Hè? Maar zoveel miljoenen werden allemaal vrijgemaakt, maar kwamen nooit aan. Want de mensen die zeiden me vaak, Miranda, we hebben Monicata, maar we krijgen onze geld nooit. Hoe zit het dan? Want we hebben Monicata, maar nooit wordt er gestort voor ons. Maar dat geld werd wel vrijgemaakt van financiën naar derden. Maar wat derden De derde ermee... zijn de sociale zaken bedoeld u? Ja, juist. En wat zij ermee deden, nou ja, dat weet alleen God. Ja. Maar de mensen kregen nooit hun geld. Hè? En dat is dus, dat zijn 2 punten nu. En grondconversie werd ook meteen binnen een week stopgezet. En grondconversie geldt ook iets van bijna 50.000 aanvragen. Maar wat gek was aangaande grondconversie, is dat de overheid die heeft toen bepaald dat een rechtmatige die bijvoorbeeld 500 vierkante meter wil converteren, omzetten, die zou dan 25 SAD per vierkante meter betalen. Nou, dat zou dan eigenlijk neerkomen op ongeveer 10.000 SAD. Hè, wat je dan moet betalen aan de overheid. Ja. Om jouw perceel te converteren naar eigendom. Jouw 500 vierkante meter. Maar wat gebeurde er nou dan? De notarissen en de landmeters, die hebben er een puinhoop van gemaakt. Wat ze deden, is dat jouw terrein die je wil converteren, sommigen vroegen bijna 500 SAD per vierkante meter. Waardoor het eigenlijk, waardoor een 500 vierkante meter soms 100.000 werd. En het volk kon dat niet betalen. En dan kwamen ze met het verhaal van, nou ja, klapperwaarde verhalen, klapperwaarde en waarde van de omgeving, et cetera, et cetera. Terwijl de overheid vroeg en vraagt 25 SAD per vierkante meter. Dat is de wet. Dus als mevrouw Simons nou ja, twijfels daarover had en zegt van nou ja, we gaan dat schorsen en we zullen het evalueren, et cetera, dan zeg ik oké, prima. Maar er zijn dus 3 punten die waren bedoeld voor het volk, dus volksbelangen. Nou, maar als we goed gaan kijken wie de grootgrondbezitters zijn, dan praten we niet over het hele volk. Ja, oké, dat is ook waar, maar ik bedoel dus, waren tussen haakjes bedoeld voor het volk. He, laten we dan zo zeggen. Ja, dus waren tussen haakjes bedoeld voor het volk. Ja. Maar die punten die zijn dus... Dus daarom heeft ze denk ik die haakjes weggehaald en... Ja, maar die punten die zijn dus binnen een week allemaal stopgezet. Ja, maar andere zaken zijn niet binnen een week stopgezet, omdat ze niet binnen een week stopgezet kunnen worden, toch? Nou, als je bijvoorbeeld kijkt naar de case van NV Surfing, het hele land praat over waarom worden die mensen niet opgepakt, waarom worden ze niet aangehouden, waarom zijn die paspoorten nog niet ingenomen, maar dan geeft ze wel van, zij is niet de rechter, ze laat het allemaal over aan de wet. En wat ze denk ik kan stoppen, stopt ze. Nou, ik ben het niet helemaal eens. Dan vind ik het beleid van mevrouw Simons zwak. En het beleid van Akimboto vind ik ook nergens op slaan. Omdat het kan ook anders. Ik heb in het systeem gezeten. Ik verdedigde het systeem. En zal je uitleggen hoe het ook anders kan. Dus wat je zegt over dat mevrouw Simons gaat niet alleen over en bla bla bla. Een heleboel romperslomp en zo. En een heleboel gedraaid. Allemaal onzin. Omdat wat ze in DNA nu kunnen doen. Want het werkt zo. Het wetboek van strafrecht en strafvordering. Wanneer iemand een ten laste legging krijgt vanuit het wetboek van strafrecht. Dan wordt het versterkt door het wetboek van strafvordering. En wat deden ze nou? Wanneer ze met een aanklacht komen, dan moet een wet die ooit tot stand kwam door Venetiaan. Ik weet niet welk jaartal het was, maar heel lang geleden kwam meneer Venetiaan met een wet in de DNA van in staat van beschuldigingsstelling. Kwam meneer Venetiaan mee. Dat betekent dat als wij in de DNA zitten en jij steelt bijvoorbeeld, en jij steelt zoveel miljoenen, er zijn aanwijzingen dat je hebt gestolen, dan zegt de wet, ja, wij moeten eerst mevrouw Concrat eerst in staat van beschuldiging stellen om haar te vervolgen. En stel, wij hebben 51 stoelen. Als die 51 stoelen, als de meerderheid daarvan oneens zijn,
dan ga jij vrij uit. Want dan wordt het onderzoek niet ingesteld door de PG. Dus wat zeggen we nou? Wat zeg ik nou? Nou, probeer dan in DNA de wet van in staat van beschuldigingstelling te scrabben. Weghalen. De wet gewoon van eerst in staat van beschuldiging stellen. Ga daaraan werken. Probeer het. En dan kun je ook vaststellen wie criminele gedachten hebben en niet. Maar als we zeggen van, hey, laten we nu de wet wijzigen om iedereen die gestolen hebben meteen te kunnen veroordelen. Nou, als ik het meen met het volk en het land, dan kan ik toch geen nee zeggen. Snap je? Dus daarmee moeten ze komen. En dan in de DNA regelen, oké, vanaf vandaag, iedereen die iets steelt, als er bewijzen zijn, dan is het meteen een case voor de politie en het OM klaar. Zonder tussenkomst van de PG. Maar nu moet de PG toestemming geven. Ja, maar dat nu, Ja. ze hanteren de wet. Maar de vorige regering, die heeft mensen meteen in staat van beschuldiging gesteld. Nou, precies. Nou meteen ja. opgepakt. Nou, precies. Dus- Zelf de ex-VP. Juist. Zo ver gingen ze. En nu vind ik die man een suffer. Hij doet net als een suffer daar in de DNA. Sorry dat ik het zo zeg, maar ik vind hem echt niet daar graag gedragen als een sufferd. Maar toch heeft hij gesolliciteerd. Nee. Je had het over solliciteren. Ik heb je enig bewijzen gezien? Heb je enig... Nee, de bekendste klokkenluider van Suriname, die heeft zoiets geuit. Nou, kijk, als een klokkenluider zoiets uit, dan vind ik dat een klokkenluider, die moet sowieso zijn snavel houden daarover. Omdat, allereerst, solliciteren is niet het plegen van moorden. Solliciteren is niet het plegen van bankoverval. Solliciteren is niet het stelen van miljoenen. Solliciteren is niet het lenen van honderden, duizenden, miljoenen. Solliciteren is niet het aansluiten van 200 leningen. Iedereen mag solliciteren. En als iemand een brief richt aangetekend aan de president, die bedoeld is voor de president, en zo'n brief komt dan in handen van een crimineel, die hij dan gaat gebruiken in zijn talkshow. Je noemt hem een crimineel? Nou, dat is zo iemand die zoiets zegt, vind ik een crimineel. Zo iemand die zoiets zegt, vind ik wel een crimineel. Ja, omdat, ik zal het je uitleggen. Als iemand gaat focussen op brieven die ambtshalve worden aangenomen, geaccepteerd bij het kabinet van de president, dan ben ik bang om zo'n brief te gaan verspreiden. Dan ben ik bang, tenminste ik weet niet, misschien heb jij andere normen, of misschien heeft die man ook andere normen, maar ik ga niet, bijvoorbeeld ik ben werkzaam bij het kabinet van de president, en dan ga ik brieven die daar binnenkomen, ga ik smokkelen naar buiten voor een journalist en voor een Facebook-prater, alleen omdat hij kijkcijfers wil halen, dan ga ik een brief bedoeld voor de president, ga ik smokkelen voor iemand om daarover te praten. Nou, ik vind dat belachelijk. En zoals ik al eerder zei, solliciteren is niet stelen. Ik denk dat je het wel eens bent met mij, dat iemand die solliciteert, dat is toch iedereen mag toch solliciteren. En trouwens, de president, die had zelf geschreven, ja, iedereen mag solliciteren. Het volk, iedereen, alles mag solliciteren. En dan ga jij bijvoorbeeld solliciteren voor een journalistiek taak. En dan pakken ze jouw brief, smokkelen ze jouw brief naar buiten voor een crimineel. En dan gaat de crimineel jouw brief behandelen in zijn show. Nou, ik vind dat belachelijk. En eigenlijk geen onderwerp om erover te praten, want ik vind het niet kunnen eigenlijk. Want het is ook eigenlijk schending van de privacyreglementen. En het kabinet van de president, nou ja, die heeft de hoogste privacyreglementen. Dus nu weten wij ook hoe de crimineel aan al zijn informatie komt. En soms eerder heeft hij ook een heleboel brieven
gepresenteerd van eerdere president, et cetera. Zo komt hij dus aan zijn stukken. En dat is in feite een strafbare feit. Nee, laten we serieus zijn, dat is een strafbare feit. Ik mag jouw sollicitatiebrief aan de president, mag ik niet pakken en komen voorlezen dat mevrouw Conrad heeft gesolliciteerd. Ze zoekt een functie naar. Nou ja, jij hebt dagen genomen om je brief te typen, om je brief te schrijven. En dan smokkel ik smokkel jouw brief naar buiten en dan ga ik het gebruiken in mijn show. Alleen maar om kijkcijfers, want ik weet, nou ja, mevrouw Conrad heeft veel kijkers. Ze heeft 50.000 followers. Dan ga ik jouw brief pakken, want ik weet, hey, als ik dit ga behandelen, ga ik aandacht van heel veel mensen trekken. Dus dan ga ik dit behandelen. Ja, het gaat om die personen. Dat is toch belachelijk? Nee, laten we eerlijk zijn. Zoals je ook opmerkingen maakte met betrekking tot bepaalde zaken aangaande mevrouw Simons, was je ook oprecht. Dit is ook belachelijk. Ja, je zou het niet 1, 2, 3 doen, hè? Toch? Nee, je doet dat niet eigenlijk. Nou, het is gewoon haar zeggen dat het fout, nee, wat fout is, moeten we zeggen dat het fout is. Kijk, maar is het waar? Nou, ik weet van niets. Ik weet van niets. Ja, je hoeft natuurlijk niet. Nee, ik weet van niets. Ik ben vaak bezig met mijn laptop, maar ik kan me niet heugen dat ik een brief, een aangetekend brief zou hebben gestuurd daar voor de president en zo. En kijk, ik ben er niet smerig van. Iedereen wil werken om een beetje in vorm te blijven, om een beetje in beweging te blijven. Als ik een job ergens zou krijgen of zo, maakt niet uit, het maakt niet uit hoor, een goed betaald job, dan wil ik dat ook wel doen, toch? Want op zoek naar een werk gaan of een beetje werk, et cetera, ik zie dat niet als een crime. Nee hoor, ik zie dat niet als een crime. Nee, maar kijk, u bent echt, zeg maar, de VHP'er geweest. En ja, VHP en NDP staan toch altijd tegenover elkaar. Dus vandaar dat het misschien interessant is geweest dat men... Ja, kijk, de VHP, in feite, ik heb geen ruzie met de VHP. Laten we dat voorop stellen. Want het is niet de VHP die mij verneukt hebben, die mij belazerd hebben. Het is Chan Santoki, Deo Charman, Pertap, Moenziman, die hebben mij belazerd. Die zijn de grappenmakers. Die zijn de bedriegers van de VHP. Het gaat niet om de hele VHP. Want ik weet zeker, ja, niet de hele VHP zijn zo. Snap je? Dus het gaat om enkel... En trouwens, ik ben niet de enige persoon die Chan heeft belazerd. Chan heeft meerdere mensen belazerd. Ook de verpleegkundige heeft hij belazerd. De leerkracht, weet je, het volk, iedereen heeft hij belazerd. Chan heeft een grote groep mensen belazerd. En voor mij, kijk, wat je daarnet opmerkte over, maar wist je... Even, en dan smokkel jouw brief naar buiten en dan ga ik het gebruiken in mijn show. Alleen maar om kijkcijfers, want ik weet, nou ja, mevrouw Conrad heeft veel kijkers. Ze heeft 50.000 followers. Dan ga ik jouw brief pakken, want ik weet, hey, als ik dit ga behandelen, ga ik aandacht van heel veel mensen trekken. Dus dan ga ik dit behandelen. Ja, het gaat om die personen. Dat is toch belachelijk? Nee, laten we eerlijk zijn. Zoals je ook opmerkingen maakte met betrekking tot bepaalde zaken aangaande mevrouw Simons, was je ook oprecht. Dit is ook belachelijk. Ja, je zou het niet 1, 2, 3 doen, hè? Toch? Nee, je doet dat niet eigenlijk. Nou, het is gewoon haar zeggen dat het fout, nee, wat fout is, moeten we zeggen dat het fout is. Kijk, maar is het waar? Nou, ik weet van niets. Ik weet van niets. Ja, je hoeft natuurlijk niet... Nee, ik weet van niets. Ik ben vaak bezig met mijn laptop, maar ik kan me niet heugen dat ik een brief, een aangetekend brief zou hebben gestuurd daar voor de president en zo. En kijk, ik ben er niet smerig van. Iedereen wil werken om een beetje in vorm te blijven, om een beetje in beweging te blijven. Als ik een job ergens zou krijgen of zo, maakt niet uit, het maakt niet uit hoor, een goed betaald job, dan wil ik dat ook wel doen, toch? Want op zoek naar een werk gaan of een beetje werk, et cetera, ik zie dat niet als een crime. Nee hoor, ik zie dat niet als een crime. Nee, maar kijk, u bent echt, zeg maar, de VHP'er geweest. En ja,
VHP en NDP staan toch altijd tegenover elkaar. Dus vandaar dat het misschien interessant is geweest dat men... Ja, kijk, de VHP, in feite, ik heb geen ruzie met de VHP. Laten we dat voorop stellen. Want het is niet de VHP die mij verneukt hebben, die mij belasterd hebben. Het is Chan Santoki, Deo Charman, Pertap, Moenziman, die hebben mij belazerd. Die zijn de grappenmakers. Die zijn de bedriegers van de VHP. Het gaat niet om de hele VHP. Want ik weet zeker, ja, niet de hele VHP zijn zo. Snap je? Dus het gaat om enkel... En trouwens, ik ben niet de enige persoon die Chan heeft belazerd. Chan heeft meerdere mensen belazerd. Ook de verpleegkundige heeft hij belazerd. De leerkracht, weet je, het volk, iedereen heeft hij belazerd. Chan heeft een grote groep mensen belazerd. En voor mij, kijk, wat je daarnet opmerkte over... maar wist je niet dat hij dit zou doen? Had je enig idee dat hij dit zou doen? Wat is jouw reactie daarop, et cetera? Kijk, Chan, ik wist dat hij geen gemakkelijke persoon is. Want in 2017 participeerde ik ook voor de VHP. Tot vlak voor de verkiezingen dacht ik van nou ja, ik zag het niet meer zitten. En toen kapte ik ermee. Dus ik wist dat hij geen gemakkelijk persoon is. Maar zo afspraken maken met elkaar. We zeggen van nou ja, oké, jij moet dit doen, dat doen. Jouw taak is iedereen verdedigen van de partij. Je bent één van de woordvoerder. Je moet het politiek beleid moet jij verdedigen. En dat deed ik ook. Nou, dan hoef ik niet naar bijeenkomsten te gaan en zo om iedereen. Want zoals je weet, je kunt niet altijd met iedereen opschieten in een organisatie. Dat is waar. Soms zijn er mensen misschien waar je niet mee kunt, ook op de werkvloer soms. Kun je ook collega's hebben daar op de werkvloer waar je niet mee kunt opschieten. Als je in een bedrijf werkt, een fabriek, zijn misschien daar vrouwelijke collega's die jou misschien niet mogen. Klopt. Ja, komt overal. Maar kijk, u zegt dat over de VHP, maar dan gaan we toch even naar de ABOP. Want u zegt meestal, heel ABOP is niet goed, of heeft u het ook specifiek naar 1 of 2 of 3 personen? Nou kijk, dit gaat niet over de ABOP. En de verkiezingen zijn al voorbij. Wacht even. De verkiezingen zijn al voorbij. Wij zijn niet bezig nu met campagnevoering. Omdat ik heb geen last van geen enkele ABOPper op mijn tijdlijn. Geen enkele ABOPper gaat ook live op mij. Als een ABOPper dat durft, dan ga ik ook live op hem en zijn baas en zijn partij. Maar als een ABOPper mij niet kletst, dan heb ik ook geen aanleiding dat te doen. Snap je? Dus en over de ABOP, dat is al zo lang verleden tijd. Ik was niet eens in de ABOP. Ik was een week daar even om te kijken, et cetera. Echt niet langer dan een week was ik daar. En toen ging Bordeaux live op mij. Hij ging dingen vertellen, praten met zijn mensen live op mij gaan. Ja, ben niet meer dan om Complei Holland, man, ja. Ben niet meer dan om Contact Nederlands, ja. Dacht ik, hé. Was maar ongeveer een week. Iedereen weet het. Toen dacht ik van nou, oké, mensen, dit gaat niet goed. Dag. Ik had toen geen problemen met niemand gekregen. Alleen om die reden dacht ik van nou ja, er is hier te veel jaloezie. En ook bij de VHP, ik heb geen enkele ruzie met VHP'ers gekregen. Chan Santoki heeft mij belazerd. Dat is het probleem. Ik heb geen probleem. Ja, dat is het probleem. Ik heb geen problemen met... Kijk, stel dat je werkt ook voor een company en die baas of één directeur of weet ik veel, die belazert jou. Dan heb je geen probleem met iedereen van het bedrijf. Dus met de VHP heb ik geen ruzie met niemand gekregen. Ik heb geen ruzie met niemand. Daar gaat nooit ruzie gaat met iemand daar. Het probleem is, Chan, die man heeft me contracten beloofd. Hij heeft me allerlei dingen beloofd en hij heeft die zaken nooit in orde gemaakt. Dat is het probleem. Okay. Snap je dat? Ik vind dat een ernstige probleem. Ja, nee, ik was alleen benieuwd van, denk je precies zo hetzelfde over de ABOP? Nou, nee, dit is een ernstige probleem. Kijk, stel dat ik geen aanwijzingen zou hebben dat ze me dingen hadden beloofd, et cetera, dan zou ik ook niks zeggen, ja.
Maar je hebt me beloofd, je hebt me een contract beloofd. Je hebt gezegd, ja, je krijgt je TWK wel. Alle e-mailberichten, alle appberichten, alles heb ik. Alle bewijzen heb ik. En uiteindelijk maak je niets in orde. En je hebt ook nooit eens een keer iets gestort op mijn bankrekening voor mij. Snap je? Dus het probleem is met Chan Santokhi. Die man is een bedrieger. Hij heeft mij bedrogen. En nou ja, ik hoop dat hij het binnenkort goed maakt. En eigenlijk wil ik niet met hem in gesprek gaan, maar dan gaat hij liegen. Ik wil dat hij dit gewoon via de notaris of via een advocaat regelt. Met getuigen erbij, dan is het klaar. Dat is gewoon wat ik wil. Ik heb geen ruzie met VHP's, etc. Ik heb nooit ruzie gehad met iemand van de partij. Chan, de voorzitter, heeft mij gewoon belazerd. Dat is het probleem. Omdat Chan Santokhi, Chandrika Persat Santokhi heeft mij belazerd. Hij moet me nog betalen, hij heeft me niet betaald. Ze hadden me contracten beloofd, ze hebben nooit dat contract in orde gemaakt. Kijk, als ik hier bijvoorbeeld kijk, hè. Als ik hier... Nee, ik geloof het. Ja, kijk, als ik hier bijvoorbeeld kijk. Even hoor, kijk. Even hoor, oh, internet doet het... mensen, één moment hoor, AUB, even iets kijken hier. Dus we moeten normaal leven met elkaar en we moeten proberen om eerlijk te leven met elkaar. En we moeten niet liegen tegen elkaar. Want als we gaan liegen tegen elkaar en andere mensen voor de gek houden, et cetera. Nou, dat is niet leuk, want dan, ja, zo creëer je vijandschap. En dat is echt niet leuk. Kijk daar. Dat is lees even. U mag het even voorlezen. U mag het voorlezen. Eduard Kabinet Press. Ja, u mag voorlezen wat daar staat. Overheidsadministratie werkt wat een beetje anders. Is al nu de arbeidsovereenkomst en de stukken van de centrale personeeladministratie worden opgemaakt. De stukken voor betaaladministratie, als alles klaar is, zal er betaald kunnen worden met de salarisronde van juli. Iedere maand is de uiterste opbrenging de 10e van de maand. Dus alles voor 10 juni kan mee voor de salarisbetaling. Nou. Ja, nou zie je. Nou, zulke berichten allemaal. En ze hebben nooit iets in orde gemaakt. Juist. En als ik bijvoorbeeld, even hoor. Als ik bijvoorbeeld verder. Dus kijk, daarom zeg ik. Wij moeten proberen om elkaar goed te behandelen. En eerlijk blijven met elkaar. En niet liegen tegen elkaar. Maar dan krijg je problemen. En het is. Kijk, wat Chandrika Persat Santokhi heeft gedaan met mij. Want je ziet dat niemand reageert. Niemand van de VHP reageert ook. Omdat ze weten dat ze er een puinhoop van hebben gemaakt. En dat ze hun afspraken niet na zijn gekomen. En ja, dat valt onder bedrog. Dat valt onder oplichting. En dat zijn allemaal strafbare feiten. En bijvoorbeeld, kijk, als ik jou zeg. En kijk wat hij daar schrijft. Diezelfde Eduard. Hallo, goedemorgen. Gisteren zijn alle stukken in orde gemaakt. Ik wacht op de oproep van de administratie. Zaken komen in orde. Yes, ja, je kan het allemaal zien. Ja, kijk. Ja, snap je? Dus deze mannen zijn bedriegers. De VHP, dus daarom zeg ik, kijk, ik heb geen problemen met de VHP. Ik heb problemen met het aantal mensen binnen de VHP. Ja, en dit is nog interessanter. Dat komt van het kabinet van de president. Van Eduard. Overheidswerk wat een... Oh ja, dat heb ik net gelezen, toch? Nee, dit is een andere. Oh. Goedemorgen, overheidsadministratie werkt wat een beetje anders. Is al nu de arbeidsovereenkomst en de stukken voor de centrale personeelsadministratie worden opgemaakt. De stukken voor betaald administratie. Als alles klaar is, zal er betaald kunnen worden met de salarisronde van juli. Iedere maand is de uiterste opbrengst, ja, de 10e van de maand, ja. In orde en mijn TWK ook, natuurlijk, toch? Maar daar heeft hij geen antwoord meer op gegeven. Ja. Nee, maar kijk, oké, het is vrij duidelijk. We hebben dat beeld nu. Hoe staat het met u? Heeft u nog
interesse in de politiek? Wilt u zich nog wel aansluiten bij een politieke partij? En als u interesse heeft, welke zal het worden? Ja, kijk, over de politiek. Nu op dit moment ben ik natuurlijk een beetje neutraal bezig. En de bewijzen zijn allemaal duidelijk. En die spreken voor zich dat ze me bedrogen hebben. Want het is wel raar dat ze wel voor bepaalde mensen zaken hebben geregeld en mijn zaken hebben ze niet in orde gemaakt. Terwijl ik me keihard heb ingezet voor de partij. En daarom zeg ik, iedereen als je in zee gaat met de VAP, niet de VAP, als je in zee gaat met Chandrika Persas Santokhi, je moet deze man niet vertrouwen. Als hij jou beloftes geeft of uit richting jou, niet meteen geloven, want Chandrika Persas Santokhi, hij liegt. Hij gaat je voor de gek houden. Als hij jou zegt dat hij jou gaat betalen, laat hij meteen betaald. Laat hij meteen alles in orde maken voor jou. Want als Chandrika Persas Santokhi jou gaat zeggen, hij gaat je later betalen of je krijgt je geld later. Of ze gaan de stukken later in orde maken. Hij gaat het niet doen. Vertrouw hem niet. Ik heb het ook meegemaakt met hem. In antwoording op jouw vraag van nou wat ga je nu doen aangaande de politiek. Kijk, voor mij, ik denk dat, ik doe nu gewoon een beetje rustig aan. En af en toe ik ga niet zo vaak meer live, want ik had je ook zelf gevraagd van misschien moet ik zelf een YouTube kanaal maken en een TikTok kanaal om zelf een klein beetje geld te verdienen ook, want ik heb 50.000 followers en Facebook stuurt elke dag berichten naar mij. Miranda, ga een video maken. Miranda, maak je een verhaal. Miranda, je hebt zoveel kijkers. Miranda dit. Maar ze betalen nooit. En dat is Facebook. Maar elke dag sturen ze berichten. Maak een video, maak een verhaal, maak dit, maak zus. En zij verdienen er wel aan. Want als je 50.000 followers hebt, dan dat is goed nieuws voor Facebook. Ze zijn er blij mee. Begrijp je? Ze zeggen van, deze man trekt mensen voor ons. Dus wij willen hem graag houden. Maar over wat ik nu ga doen met betrekking tot een ander politiek ideologie of ander politiek partij, ik denk er voorlopig niet aan. Nee, ik denk er voorlopig niet aan hoor. Kijk, als ik zei het al, als ik een aanbieding krijg van iemand om een beetje te helpen of om een beetje te werken voor hen, ja, dan zeg ik natuurlijk geen nee. En dat heeft dan, nou ja, het is waar wij het daar net over hadden. Dat, nou, werken is altijd goed. Iedereen wil wel werken. En het is goed voor de samenleving. Het is goed voor de maatschappij om te werken. En ook al, kijk, weet je wat sommige mensen maken een vergissing. Sommige mensen denken dat een politieke partij van zijn vader of van zijn moeder is. Terwijl een politieke partij is niet van mijn vader, is niet van mijn moeder. Ook al valt een ministerie van de overheid onder mijn partij, het is niet van mij. Het ministerie is niet van mij. Als mevrouw Natasha wil solliciteren, dan mag ze solliciteren. En als iemand anders ook daar wil solliciteren, dan mag dat gewoon. Maar wat sommige mensen denken is van, nou ja, jij bent van een andere partij, jij bent van die partij of partij, die partij, die. Dit is ons ministerie, je hoort hier niet. Het is een verkeerde gedachte. Dat is een verkeerde. Iedereen mag. En dat is echt hoe het hier eraan toe gaat in ons land. Hè? Dat als iemand anders van een andere partij bij een ander ministerie gaat om daar misschien te werken, dan kijken andere mensen hem zo aan van, hè, maar jij bent toch van een andere partij? We moeten daarvan af. Een ministerie is niet van mijn vader, een ministerie is niet van jouw moeder, een ministerie is van de samenleving. Iedereen mag komen daar, iedereen. Het is niet zo dat, oh, Natasha Conrad die komt nu iets vragen. Dan ga ik, oh, afrouw die is bij Cosmi Walesi. Ik wil niet, ik help haar niet, want hij bij Cosmi Walesi. Of afrouw die is bij Takwansan Walesi. Dat is, ik word ook geen politieagent bijvoorbeeld, om wraak te nemen op jou. Dan denk ik van, oh, ik ben niet politieagent, afrouw die is bij Cosmi Walesi, Mosoring. Zo, dat is niet de bedoeling van de wet. Oké. Ja, duidelijk. Ja, duidelijk. Nee, dus voorlopig geen politieke ambities. Nou, kijk, de VAP moet me nog steeds betalen. Chandrika Persas Santokhi.
Hij moet me nog steeds betalen. Die man is een grote bedrieger. Hij heeft heel veel mensen bedrogen. En Chandrika Pesa Santokhi, jij moet me nog steeds betalen. Ik wacht op mijn geld. Want ik had het al herhaald daarnet. Dat ik heb recent iets gelezen over, zal de herhaling vallen. Iets gelezen van meneer Abdul. Hij zegt ja, dezezelfde organisatie heeft zoveel geld betaald aan bepaalde kerkdiensten. Of nee, ik moet zeggen bepaalde geloofsovertuigingen, diensten. Hebben ze heel veel geld cash uitbetaald en anderen hebben ze uitgesloten. Nou, ik geloof Abdul wel. Omdat Chandrika Pesa Santokhi, hij sluit inderdaad groepen uit en hij sluit inderdaad mensen uit. Want hij heeft mij ook uitgesloten en hij heeft me nog steeds niet betaald. Oké, daar heb ik wilde eigenlijk gaan afronden. Ja. Maar dan wil ik toch uw mening weten over het racisme. Heeft u dat meegemaakt binnen de VHP? Nou, ik heb het racisme, wat racisme betreft, heb ik het nooit meegemaakt binnen de VHP. De VHP'ers die ik ken, heb ik ook nooit racisme meegemaakt en zo. Ik heb alleen een probleem, een financiële kwestie. Probleem heb ik alleen met Chandrika Pesa Santokhi, Deo, Sharman, Pertap, Munziman. Deze, hoeveel mensen? 3 hè? 3 toch? Of 4. Deze, en Riyad. Riyad is ook bij betrokken. Dus, en dat is niet de hele VHP. Nee. En het beloven van iemand, als je iemand belooft dat je contract in orde gaat maken en je doet dat niet, dan heb jij die beloftes had geuit, dan heb je betrokkenen wel gediscrimineerd. Maar dan heeft niet de hele VHP dat gedaan. Dus het is Chandrika Pesa Santokhi die mij heeft gediscrimineerd. Want hij had me contracten beloofd, samen met Deo Shaman, Munziman en Pertap. Dus u zegt eigenlijk, hun zijn het man van discriminatie. Nou kijk, ik wil niet zeggen dat het de hele partij is. Nee, maar u noemt steeds een groepje mensen. Ja, het is hun die eigenlijk, zij hebben het ook verpest. En als we dan verder gaan, de overige mensen die het ook verpest hebben voor de VHP, dat is dus Ori, Ramadin, Riyad, die hebben het verpest voor de VHP. Want Riyad is degene die zei, wij gaan het volk straffen. Yes. Wij moeten het volk straffen. En vervolgens kwam Chan met de salarisverhogingen om het volk te straffen. Om het volk achter te laten in de steek met lage salarissen. En de salarissen van de overige groepen verhogen. Dus dat is een vorm van het volk straffen. En Ori, het is de minister van Onderwijs, van de juffrouw, etc. Die zei toen, ja, de leerkrachten moeten niet zeuren. Ja. De leerkrachten die moeten blij zijn met wat ze... Ja, maar Matura had ook gezegd, nou, ik werk liever met mensen met de... Ja, nou, zij ook. Ja, zij ook. Nou, zie je dat? Dus eigenlijk, het is eigenlijk vanuit de top, hè, die het een beetje verpest hebben voor de WHP. Yes, maar hoe vindt u dat Roselli dan de excuses heeft aangeboden, terwijl bepaalde mensen, zoals Noor Mohammed en Matura, nooit een excuses hebben aangeboden? Nou kijk, mevrouw Contino zij is zwak. Mevrouw Contino is zwak, geestig. Waarom ik dat zeg? Omdat mevrouw Contino, toen zij haar uitspraak, ik ben tegen discriminatie hoor. Ik heb nog nooit iemand gediscrimineerd en ik wil ook niet gediscrimineerd worden. Alhoewel ik vind dat Chandrika Pesa Santokhi mij heeft gediscrimineerd. Want hij heeft me uitgesloten, dat is discriminatie. Maar mevrouw Contino, toen zij haar uitspraak deed, toen zij erop werd aangesproken door groepen mensen, moest zij rustig zitten, relativeren, erover nadenken en zij moest erop terugkomen. Zij moest dus kijken van, wat heb ik gezegd en hoe deed ik dat? En wat zeiden ze allemaal voorheen? Dan moest zij, zo zou ik het doen. Dan moest zij al die beelden koppelen aan elkaar, plakken aan elkaar en van haar ook helemaal achteraan plakken. En zo zou ik dat hebben aangepakt. En dan moest zij dus alles afspelen vanaf video 1 van Jogi, van Riyad, van mevrouw Matura, van Ori, van Ramadin, van Assis, van Chan.
alles moest ze gewoon achter elkaar plakken. En vandaar helemaal achteraan plakken. En dan moest zij, na het afspelen van haar reactie, moest zij zeggen, nou, mensen, jullie hebben zelf alles gezien, geluisterd, gehoord. Mijn opmerking is misschien inderdaad in de verkeerde geel gevallen van een aantal mensen. Maar in vergelijking met wat jullie allemaal eerder hebben gezien, de reacties van Joke, et cetera, nou vind ik mijn opmerking in feite meevallen. Maar als het verkeerd overkwam bij bepaalde mensen daarvoor, nou ja, sorry, het is niet zo bedoeld. Klaar. Zo moest zij dat doen. Ja. Snap je? Ja, zo moest zij dat. Maar als je hebt gesproken en dan kom je en dan ga je met je staart tussen je benen of tussen je pootjes. Hè, en dan ren je in een hoekje. En dan ga je excuses, iedereen excuses. Nou, dan ben je eigenlijk, vanaf dat moment ben je psychologisch gekleineerd. Psychologisch ben je dan uitgeschakeld. Ze moest het niet zo doen. Weet je hoeveel mensen mij aanvallen? Ook hoeveel VHP'ers mij dagelijks komen aanvallen op sociale media. Denk je dat ik op iedereen ga reageren? Ik reageer niet op iedereen. Ik lees je reactie. Ik dacht van oké, dag. Als ik wil, blok ik jou. Als ik wil, zeg ik, hey, ik heb geen aandacht voor jou. Maar ik kan toch niet op 100 mensen gaan reageren? Dat kan toch niet? Dus dan kijk, de VHP heeft een strategie. Stel jij komt, ik zal jullie vertellen hoe VHP werkt. VHP komt bijvoorbeeld met 5 fake accounts. 5 fake accounts. Idris Nijpaal heeft meer dan 20 fake accounts. En de VHP die komt met 5 of 6 fake accounts. En die fake accounts van VHP, stel mevrouw Conrad die komt op mijn tijdlijn. En dan zegt mevrouw Conrad die zegt van, ja meneer Miranda, ik ben het eens. Het systeem moet beter. Het systeem solliciteren, dan mag ze solliciteren. En als iemand anders ook daar wil solliciteren, dan mag dat gewoon. Maar wat sommige mensen denken is van, nou ja, jij bent van een andere partij. Jij bent van die partij of partij die, partij die. Dit is ons ministerie. Je hoort hier niet. Het is een verkeerde gedachte. Het is een verkeerde. Iedereen mag. En dat is echt hoe het hier eraan toe gaat in ons land. Hè? Dat als iemand anders van een andere partij bij een ander ministerie gaat om daar misschien te werken, dan kijken andere mensen hem zo aan van, hè, maar jij bent toch van een andere partij? We moeten daarvan af. Een ministerie is niet van mijn vader, een ministerie is niet van jouw moeder, een ministerie is van de samenleving. Iedereen mag komen daar, iedereen. Het is niet zo dat, oh, Natasja Conrad die komt nu iets vragen. Dan ga ik, oh, afrouw die is bij Cosmio Alesi. Ik wil niet, ik help haar niet, want hij bij Cosmio Alesi. Of afrouw die is bij Takwansan Alesi. Dat is, ik word ook geen politieagent bijvoorbeeld, om wraak te nemen op jou. Dan denk ik van, oh, ik ben niet politieagent, afrouw die is bij Cosmio Alesi, Mosoring. Zo, dat is niet de bedoeling van de wet. Oké. Ja, duidelijk. Ja, duidelijk. Nee, dus voorlopig geen politieke ambities. Nou, kijk, de VHP moet me nog steeds betalen. Chandrika Pesa Santokhi, hij moet me nog steeds betalen. Die man is een grote bedrieger. Hij heeft heel veel mensen bedrogen. En Chandrika Pesa Santokhi, jij moet me nog steeds betalen. Ik wacht op mijn geld. Want ik had het al herhaald daarnet. Dat ik heb recent iets gelezen over, zal de herhaling vallen. Iets gelezen van meneer Abdul. Hij zegt ja, oh, dezezelfde organisatie heeft zoveel geld betaald aan bepaalde kerkdiensten. Of nee, ik moet zeggen bepaalde geloofsovertuigingen, diensten. Hebben ze heel veel geld cash uitbetaald en anderen hebben ze uitgesloten. Nou, ik geloof Abdul wel. Omdat Chandrika Persa Santokhi, hij sluit inderdaad groepen uit en hij sluit inderdaad mensen uit. Want hij heeft mij ook uitgesloten en hij heeft me nog steeds niet betaald. Oké, daar heb ik wilde eigenlijk gaan afronden. Ja. Maar dan wil ik toch uw mening weten over het racisme. Heeft u dat meegemaakt binnen de VHP? Nou, ik heb het racisme, wat racisme betreft, heb ik het nooit meegemaakt binnen de VHP.
de VAP'ers die ik ken, heb ik ook nooit racisme meegemaakt en zo. Ik heb alleen een probleem, een financiële kwestie. Probleem heb ik alleen met Chandrika Persat Santokhi, Deo, Sharman, Pertap, Munziman. Deze, hoeveel mensen? 3 hè? 3 ook, of 4. Deze, en Riyad. Riyad is ook bij betrokken. Dus, en dat is niet de hele VAP. Nee. En het beloven van iemand, als je iemand belooft dat je contract in orde gaat maken en je doet dat niet, dan heb jij die beloftes had geuit, dan heb je betrokkenen wel gediscrimineerd. Maar dan heeft niet de hele VAP dat gedaan. Dus het is Chandrika Persat Santokhi die mij heeft gediscrimineerd. Want hij had me contracten beloofd, samen met Deo Shaman, Munziman en Pertap. Dus u zegt eigenlijk, hun zijn het man van discriminatie. Nou kijk, ik wil niet zeggen dat het de hele partij is. Nee, maar u noemt steeds een groepje mensen. Ja, het is hun die eigenlijk, zij hebben het ook verpest. En als we dan verder gaan, de overige mensen die het ook verpest hebben voor de VAP, dat is dus Ori, Ramadin, Riyad, die hebben het verpest voor de VAP. Want Riyad is degene die zei, wij gaan het volk straffen. Yes. Wij moeten het volk straffen. En vervolgens kwam Chan met de salarisverhogingen om het volk te straffen. Om het volk achter te laten in de steek met lage salarissen. En de salarissen van de overige groepen verhogen. Dus dat is een vorm van het volk straffen. En Ori, het is de minister van Onderwijs, van de juffrouw, etc. Die zei toen, ja, de leerkrachten moeten niet zeuren. Ja. De leerkrachten die moeten blij zijn met wat ze... Ja, maar Matura had ook gezegd, nou, ik werk liever met mensen met de... Ja, nou, zij ook. Ja, zij ook. Nou, zie je dat? Dus eigenlijk, het is eigenlijk vanuit de top, hè, die het een beetje verpest hebben voor de WAP. Yes, maar hoe vindt u dat Roselli dan er excuses heeft aangeboden, terwijl bepaalde mensen, zoals Noor Mohammed en Matura, nooit een excuses hebben aangeboden? Nou kijk, mevrouw Contino zij is zwak. Mevrouw Contino is zwak, geestig. Waarom ik dat zeg? Omdat mevrouw Contino, toen zij haar uitspraak, ik ben tegen discriminatie hoor. Ik heb nog nooit iemand gediscrimineerd en ik wil ook niet gediscrimineerd worden. Alhoewel ik vind dat Chandrika Persat Santokhi mij heeft gediscrimineerd. Want hij heeft me uitgesloten, dat is discriminatie. Maar mevrouw Contino, toen zij haar uitspraak deed, toen zij erop werd aangesproken door groepen mensen, moest zij rustig zitten, relativeren, erover nadenken en zij moest erop terugkomen. Zij moest dus kijken van, wat heb ik gezegd en hoe deed ik dat? En wat zeiden ze allemaal voorheen? Dan moest zij, zo zou ik het doen. Dan moest zij al die beelden koppelen aan elkaar, plakken aan elkaar en van haar ook helemaal achteraan plakken. En zo zou ik dat hebben aangepakt. En dan moest zij dus alles afspelen vanaf video 1 van Jogi, van Riyad, van mevrouw Matura, van Ori, van Ramadin, van Assis, van Chan. Alles moest ze gewoon achter elkaar plakken en van haar helemaal achteraan plakken. En dan moest zij, na het afspelen van haar reactie, moest zij zeggen, nou, mensen, jullie hebben zelf alles gezien, geluisterd, gehoord. Mijn opmerking is misschien inderdaad in de verkeerde geel gevallen van een aantal mensen. Maar in vergelijking met wat jullie allemaal eerder hebben gezien, de reacties van Joke, et cetera, nou vind ik mijn opmerking in feite meevallen. Maar als het verkeerd overkwam bij bepaalde mensen daarvoor, nou ja, sorry, het is niet zo bedoeld. Klaar! Zo moest zij dat doen. Ja. Snap je? Ja, zo moest zij dat. Maar als je hebt gesproken en dan kom je en dan ga je met je staart tussen je benen of tussen je pootjes. Hè, en dan ren je in een hoekje. En dan ga je excuses, iedereen excuses. Nou, dan ben je eigenlijk, vanaf dat moment ben je psychologisch gekleineerd. Je bent
Psychologisch ben je dan uitgeschakeld. Ze moest het niet zo doen. Weet je hoeveel mensen mij aanvallen? Ook hoeveel VAP'ers mij dagelijks komen aanvallen op sociale media. Denk je dat ik op iedereen ga reageren? Ik reageer niet op iedereen. Ik lees je reactie. Ik dacht van oké, dag. Als ik wil, blok ik jou. Als ik wil, zeg ik, hey, ik heb geen aandacht voor jou. Maar ik kan toch niet op 100 mensen gaan reageren? Dat kan toch niet? Dus dan kijk, de VAP heeft een strategie. Stel jij komt, ik zal jullie vertellen hoe VAP werkt. VAP komt bijvoorbeeld met 5 fake accounts. 5 fake accounts. Idris Nijpal heeft meer dan 20 fake accounts. En de VAP die komt met 5 of 6 fake accounts. En die fake accounts van VAP, stel mevrouw Conrad die komt op mijn tijdlijn. En dan zegt mevrouw Conrad die zegt van, ja meneer Miranda, ik ben het eens. Het systeem moet beter, het systeem gaat nu niet zo goed. En de VAP'ers, fake accounts, die zien dat. Dan gaan ze elkaar wenken en dan gaan ze jou aanvallen. Dan krijg je 5 fake accounts, die gaan allemaal hetzelfde schrijven. Onder jouw reactie. Dus dan gaan ze nare, rare dingen zeggen tegen jou. Van ja mevrouw, wat denkt u wel niet? Je zoekt aandacht. Of je zoekt een man. Alleen maar rare dingen. En als jij niet sterk bent, dan reageer je nooit meer. Dat is de strategie van de VAP. Dus als jij ergens een reactie plaatst. En Idris Nijpal en zijn bende die komen dan reageren op jou. Die komen allerlei dingen schrijven. Dan moet je zeggen van, nou mensen, normaal doen, anders ga ik jullie blokkeren. Reageer normaal. Dus je moet op ongeveer 3 reacties dat schrijven. Zelfde schrijven. Normaal doen, anders blok ik jou. Normaal doen, anders blok ik jou. En dan reageer je niet meer. Want dan hebben die anderen dat ook gelezen. Dus als ze dan doorgaan, dan ga je blokkeren. Dan moet je ze blokkeren. Want meestal is het 1 die begint ermee om de overige aan te stoken. Ja. En zo gaat het meestal. En dan gaan ze jou lastigvallen. Dus steeds lastigvallen op sociale media. Want jouw tijdlijn, als jij een bericht plaatst, dan roep je geen mensen om jou te komen lastigvallen op je tijdlijn, toch? Ja. Maar het is jouw tijdlijn, het is jouw Facebook, het is jouw internet. Stel ik kom op jouw tijdlijn, op jouw internet, op jouw Facebook, dan moet ik me gedragen op jouw tijdlijn. Dus als ik jou ga aanvallen op jouw tijdlijn, dan zoek ik jou met ruzie. Dus als je me waarschuwt 1 keer, 2 keer, 3 keer en ik luister niet, dan moet je me blokkeren. Yep. Ja. Zo werkt dat. Oké, nee, hartstikke goed om te weten. Ja, we hebben een lekker gesprek gehad. We gaan zo een beetje afronden. Heeft u nog wat te zeggen, te melden? Bent u nog iets vergeten? Nou, beste mensen, lieve mensen, bedankt voor het luisteren. Ik weet niet wanneer dit online komt, maar alvast bedankt voor het luisteren. En wat ik jullie wil meegeven is, als jullie plannen hebben om... Nou ja, mensen die plannen hebben om iets te gaan doen met de VAP. Ik zeg, je moet niet luisteren naar beloftes, want ze maken afspraken met jou. De voorzitter van de VAP is een leugenaar. Hij is een bedrieger. Chandrika Persat Santokhi is een leugenaar, een bedrieger. Ik heb het ook meegemaakt, hij heeft mij ook voor de gek gehouden. Hij heeft mij belazerd. Het is niet de hele VAP, want ik heb geen ruzie met de VAP. Het is Chandrika Persat Santokhi heeft mij belazerd, hij heeft mij verneukt en hij weigert mij te betalen. Dus als hij nieuwe slachtoffers gaat zoeken, want hij zal vast wel nieuwe slachtoffers gaat zoeken. Als hij jou benadert of als ze jou benaderen, je moet niet geloven. Laten ze eerst betalen, laten ze eerst het contract in orde maken. Laten ze jou desnoods, laten ze eerst alle afspraken nakomen en dan geloven. Want ze gaan je dingen beloven en ze gaan hun afspraken niet nakomen. Ik ben ook belazerd door Chandrika Persat Santokhi. Dus beste mensen, nou bedankt voor het luisteren en Kulturu TV, jij ook bedankt. Ik heb je heel lang niet gezien, heel lang niet gesproken. Zeker wel 4 maanden geleden ongeveer of zo, 5 maanden geleden. Nu ben ik weer eens een keer bij jullie gekomen. Nou, bedankt daarvoor. Ik heb ervan genoten, het was een mooi gesprek. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land. Maar we
weer doe wat toe onheilig staan. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Time's money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.